Brabant Vandaag wordt mede mogelijk gemaakt door Stek. Kijk naar Brabant Vandaag. De Eindhovense Nens Jansen die zet zich in voor mishandelde en met de dood bedreigde zwerfhonden in Zuid-Spanje. Dat doet ze voor stichting ACE, oftewel Animal Care España. En naast haar zit Danielle de Jong. Zij is bestuurslid van het dierenasiel in Breda. En dat dierenasiel zit op dit moment propvol. Waarom? Mensen gaan op vakantie en die willen hun dieren liever kwijt. Fijn, dames, dat jullie hier zijn op deze donderdagavond. Nens, allereerst begin ik even met jou. Stichting ACE, wat is dat precies en wat doe je daarvoor? Ja, Stichting ACE is een stichting die sinds 1999 al bestaat. Het wordt gerund door een Belgisch echtpaar en een Nederlander met een groepje vrijwilligers. Wat zij doen is Spaanse honden opvangen en dan met name aan de kustgebieden, de Spaanse costa's. Die kampen gewoon met ontzettend veel overlast van straathonden, gedumpte honden, honden die op straat komen die voor straatvechten zijn gebruikt, nou noem maar op. Spanjaarden die gaan nou eenmaal andersom met huisdieren, honden dan als wij dat doen hier in Nederland. En zij vangen daar die honden op en proberen ze binnen Europa, ze proberen daar adoptiegezinnen voor te vinden. Ja. Het gaat slecht met die honden daar, hè? Ja, het is eigenlijk wel heel erg triest. Als een hond aangereden wordt, als jij een hond aanrijdt, dan neem ik aan dat je in paniek bent en de dierenambulance gaat bellen. En dan wil je weten hoe het afloopt met die hond. En in Spanje is de mentaliteit gewoon anders. Ze kampen daar natuurlijk ook echt veel met overlast. Sommige honden zijn ook agressief, omdat ze dus echt heel erg verwilderd zijn en op straat leven. Dus het zijn vaak ook wel andere honden als de honden die wij hier in Nederland kennen. En de manier hoe wij ermee omgaan. Dus zij kampen daar. Ze hebben daar wel echt te maken met overlast. We gaan zo naar een filmpje kijken. Misschien dat je kort de inleiding kan geven. Ja, dat kunnen we. We zijn. Wil je dat? Nou, we zijn samen met mijn compagnon Dennis Tafleu zijn we in oktober 2010 naar Spanje gegaan. We zijn op uitnodiging uitgenodigd in het ACE, dus van Fabien en Tom. En we hebben daar een aantal weken meegelopen en zij heeft ons ook meegenomen naar de hondendodingstations. Voordat we gaan kijken, wil ik toch wel even tegen u zeggen dat de beelden schokkend kunnen zijn. De beesten kijken nu troosteloos aan. Ze hebben geen moed meer om te leven. Ze kunnen zelfs niet meer op hun poten staan. Zonder enige hulp. Er waren animales enfermos, animales muriendo en el suelo, en el cemento. Animales esqueléticos, animales enfermos con animales sanos. Horrible. La situación era horrible. Er worden er momenteel meer dan 100.000 per jaar ingeslapen. Dat kan toch niet meer? Dat kan toch niet zijn dat een land dat tot Europa behoort dit toelaat? Verplicht die dodenstations om te steriliseren. Verplicht die dodenstations om te vaccineren. En binnen de 5 jaar is het probleem van de straathonden opgelost. Es que eso no se puede hacer, eso no se puede permitir. Si hay un animal enfermo y hay un veterinario al que se le da simplemente una llamada y viene y ese animal se duerme, se evita ese sacrificio. Ik kom het hek door en ik zie twee hele hoge grote bergen aarde liggen. En ik keek erin en toen lagen er honderden hondjes met de pootjes omhoog dood. Het is een bende maffia die leven van de straathonden die gedumpt worden. En ondersteund door de regering. En dat is gewoon verschrikkelijk. Toen zei ze, ik wilde je laten zien hoe het dus niet moet. Hoe wij daaraan kunnen gaan werken. Ja, toen was het eigenlijk snel beklonken. En toen hebben we 3 maanden later hebben we de Stichting ACE opgericht. Overheid houdt dit dus in stand? Ja, de overheid heeft jaren geleden al zogenaamde refugio's in het leven geroepen. Dat zijn dodingstations, honden worden gevangen. Dat vangen alleen al is een heel akelig gebeuren. Die honden worden verzameld in karretjes en in kleine hokjes geduwd en komen dan uiteindelijk in een dodingstation terecht. Zij moeten daar wettelijk nog 10 dagen verblijven. En na 10 dagen zouden zij op een diervriendelijke manier moeten worden afgemaakt. Dat was het idee.
die refugio's die worden op dit moment uitgebaat door mensen die daar geld aan verdienen. Dus wat gebeurt er nou? Ze krijgen bijvoorbeeld 50 euro per hond die zij na 10 dagen op een diervriendelijke manier moeten laten inslapen. Als je nou het eten en het drinken weghaalt en de medische verzorging weghaalt, dan hou je natuurlijk van die 50 euro, wil je zoveel mogelijk overhouden. Want dan kan je daaraan verdienen. Dus dat gebeurt ook. En ze gaan ook kijken naar alternatieve manieren om die dieren om zeep te helpen. Kijk, als een spuit bijvoorbeeld 20 euro kost en jij kan het op een alternatieve manier voor bijvoorbeeld 5 euro. Ja, dan gaan die handelaren natuurlijk, of die mensen die dat uitbaten, die gaan natuurlijk voor die optie van 5 euro. Met het gevolg dat er een soort van maffia is ontstaan van mensen die op een hele vreselijke manier die dieren afmaken. En dat gaat echt met honderden tegelijk. Er is een gif dat heet T61. Dat wordt direct in de aderen gespoten met een grote hoeveelheid. Die dieren raken in shock. Die raken in een soort van comatische schoktoestand. En er zijn gewoon verhalen bekend van honden die in die toestand gewoon levend verbrandingsovens in zijn gegooid. Of die levend gewoon begraven zijn. Of levend diepvriezers in zijn gegaan. We gaan hier zo over verder praten. Dan gaan we ook even horen van jou wat de kijkers kunnen doen. Hoe zij misschien wel een hond kunnen adopteren. En natuurlijk gaat Danielle vertellen wat de situatie op dit moment is in de dierenasiels hier in Brabant, maar specifiek in Breda. Maar eerst gaan we even naar het nieuws dat andere media meldt. En dat doen we in Koppensnelle. Dag dames en heren. U kijkt naar Koppensnelle van donderdag 14 juli. De Koninklijke Marechaussee heeft op Schiphol een 23-jarige moeder uit Helmond opgepakt die met haar kinderen probeerde te vluchten naar Bonaire. In het Eindhovens Dagblad is te lezen dat ze niet wilde dat haar kinderen in een pleeggezin werden geplaatst. Bureau Jeugdzorg heeft zich inmiddels ontfermd over de kinderen. De Tilburgse Mieke Lichthart heeft de zender RTL 4 officieel in gebreken gesteld. Volgens het AD leeft Lichthart na een stralende woningmetamorfose voor het programma Welcome Home eerder in een bouwval dan in een paleisje. Enkele kleinigheden zijn volgens de advocaat van Lichthart aangepakt, maar er zijn ook gebreken bijgekomen. De zender heeft een week de tijd de schade van enkele tienduizenden euro's te vergoeden, anders stapt de advocaat naar de rechter. Ondanks het slechte weer van de afgelopen dagen gaat het campingleven gewoon door. Op de site van Omroep Brabant is te lezen dat er in de maand juli gemiddeld zo'n 80 mm regen valt in Nederland, maar dinsdag viel er op een dag al bijna 60 mm. De campinggasten hebben de lijntjes van hun tent weer vastgezet en zullen blijven waar ze zijn. En heb je geen zin om te verregen op een Brabantse camping? Een reisje binnen de Europese Unie zal vanaf april 2012 voor een gezin gemiddeld tot 100 euro duurder uitpakken dankzij een nieuwe btw-heffing. In de Telegraaf is te lezen dat touroperators 19% btw moeten afdragen over het verschil tussen de in- en verkoopprijs van een reis. En de mogelijkheid bestaat dat zij dat gaan verhalen op hun klanten. Wie altijd dacht dat juist jongeren de meeste winkeldiefstallen plegen, heeft het mis. Ruim driekwart van de aangehouden winkeldieven is meerderjarig. Dat blijkt uit politiecijfers die Detailhandel Nederland donderdag presenteerde. In het NRC is te lezen dat 1 op de 11 winkeldiefstallen wordt gepleegd door 55-plussers. Moet je nog eens kijken, zeg. Is de koffie alweer een kwartje duurder geworden? Is toch niet meer te geloven de laatste tijd, zeg. Ja, niet dat ik het niet kan betalen, hoor, maar ik krijg hier toch een enorme kick van. Dag. Dag, ja, dag. Ja. Heb je dat vervelende mens weer, als ze nou niet gezien heeft dat ik gepikt heb, want dan weet morgen de hele buurt het. Ja, nog eventjes, hoor. Hallo, dag. Hallo. Ik wist niet, meid, dat je zwanger was. Hoezo? Nou, dat komt. Gisteren was ik in je oude buurtje aan het winkelen. En ik zie jou daar ramen staan zemen. En je hebt zo'n leuk strak tuinpakje aan met zo'n smaille taille. Dus ik denk, hoe kan dat nou, die Wea toch? Dacht ik, ja. Ja, gek, hè? Dat kwam ineens van de ene moment op de andere. Kreeg ik een kindje. De dokter vond het ook heel vreemd. Oh, echt? Dokter, ja, het wordt waarschijnlijk een drieling. 3 kindjes in 1 keer, hè? En dit waren ze weer, de koppen van vandaag. We praten over dierenleed in Spanje, maar ook in Brabant. En Danielle, jij werkt bij het asiel hier in Breda.
Wat vond jij van de beelden die we zojuist zagen? Ja, schokkend. Het is wel bekend dat het in sommige landen natuurlijk dermatisch veel erger is dan hier in Nederland. Dat, ja, het is gruwelijk als je dat ziet. En dan ben je bijna blij dat het in Nederland allemaal stukken beter is. Hoewel hier natuurlijk ook een heleboel dingen niet goed gaan. Maar zo erg gevallen hebben we in... Nee, niet dat ik weet. De Landelijke Inspectiedienst van de Dierenbescherming zal ongetwijfeld ook gruwelijke dingen tegenkomen. Maar ik heb er gelukkig niet mee te maken gehad. Zie jij een stijging in het aantal dieren dat bij jullie in het asiel binnenkomt? Ja, zeker nu. Ja, je ziet sowieso over de jaren heen een stijging. Omdat er steeds meer dieren toch of als zwerfdieren op straat terechtkomen of door naar een asiel gebracht worden. En vanaf mei zie je een forse stijging omdat mensen op vakantie gaan en denken, nou, ik heb geen zin om een pensioen te regelen of ik had toch al geen zin meer in mijn hond of mijn kat. Dus ik zet hem op straat en dat merk je heel goed. Het zit ook echt, je zei al propvol, het zit meer dan propvol op dit moment. Maar jullie laten ook alle dieren komen. Is er genoeg ruimte om al die dieren... Nee, we laten alle dieren komen, maar er is niet genoeg ruimte. Je ziet nu ook, ik heb vanmorgen nog gesproken met de asielmedewerkers. Er zitten op het asiel zelf iets van 46 honden, 162 katten. En dan hebben we nog 80 pleeggezinnen waar ruim 170 katten zitten. Vooral jonge katjes zijn dat. Dus dat zijn bijna 400 dieren in totaal. En er is een wachtlijst nu van katten van ruim 60 mensen die hun kat kwijt willen. Maar de kat kan nu niet terecht. Dus aan die mensen is gevraagd of ze nog enkele weken tot enkele maanden kunnen wachten tot ze hun dier brengen. Dus het is ook hier heel erg op dit moment. En ook drukker dan andere jaren volgens mij. De 350 dieren, 400 dieren, dat heb ik nog niet eerder gehoord. In de afgelopen 5 jaar dat ik erbij betrokken ben. Hoe zou dat komen? Geen idee. Ik denk ook wel, als je kijkt, 175 kittens echt op dit moment. Er zijn er al veel meer geweest dit jaar. Dat mensen toch daar onverantwoord mee omgaan. Toch minder snel kiezen. Jij zei het ook al, sterilisatie lost het hele probleem bijna op. Want dan komen er niet zoveel kittens meer. En het is toch leuk zo'n nestje, hè, voor de kinderen. Maar die andere 3 of 4 kittens die overblijven, gaan de straat op. Of ja, dat gebeurt te veel. Jij zei net, we werken met adoptiegezinnen. Ja. Dat doet eigenlijk jouw stichting ook. Want jullie zoeken adoptieouders eigenlijk voor de honden die daar in Spanje zitten. Hier in Nederland, toch? Ja, de honden die in het EES terechtkomen, die worden verzameld. En daar worden filmpjes en foto's van gemaakt die we op een website verzamelen. En mensen die een hond zoeken, die kunnen naar die website gaan. En als er een hond is die je aanspreekt, dan kan je die adopteren. En dan regelen wij de overtocht naar Nederland. Dat is ook jouw rol binnen de stichting? Nou ja, goed. We zijn natuurlijk als programmamakers in Spanje geweest. En als je het eenmaal daar gezien hebt, dan kan je het thuis ook niet meer loslaten. Dus ik heb wel gezegd op het moment dat ik in Nederland kwam, van ja, ik wil me wel blijven inzetten voor deze stichting. Dus mijn rol als vrijwilliger is dat ik de huisbezoeken doe van mensen die een hond willen adopteren. En dan kijk ik of die plek geschikt is om... een jonge hond moet je bijvoorbeeld niet op een flatje zetten of zo. Dus ik kijk wel of de plek geschikt is. En ik regel de vluchtbegeleiding, dus... Dan ga ik naar het vliegveld en dan ontvang ik de honden en dan draag ik ze netjes over aan de adoptanten. Maar jij kijkt dus heel goed van, hey, goed, is er wel ruimte in dit gezin voor deze hond en past dat allemaal? Ja, ja. Ja, sommige honden zijn natuurlijk getraumatiseerd, dus iedere hond heeft toch wel weer een beetje een eigen verhaal. En je moet ook wel kijken of die honden in die gezinnen passen. Yes. Zometeen meer. We gaan eerst even kijken of het iets beter weer wordt dan dat het nu is. En we gaan even naar de reclame, maar we zijn zo weer bij je terug. Vrijdagochtend klaart het op. In de middag is het vrijwel overal droog met wat zon. Het wordt 20 tot 21 graden. De westelijke wind is matig en draait in de avond naar zuidelijke richting. Zaterdag eerst nog wat opklaringen, later opnieuw regen en buien bij 20 graden. Zondag is het bewolkt en regenachtig met maximaal 20 graden. Maandag af en toe wat zon, maar nog steeds kans op buien bij 21 graden. Zometeen praat ik verder met Nens en Danielle over dierenleed. Maar eerst eventjes iets heel anders. Het waren bewogen tourweken, valpartijen en Johnny Hogerland werd aangereden door een auto. Hoe beleven de medewerkers van de vakantieleiploeg die achterbleven in Nederland de tour nou? Wij namen een kijkje bij het hoofdkwartier in Etten-Leur. Terwijl Johnny Hogerland van de vakantieleiploeg donderdagmiddag in de Pyreneeën in de aanval treedt om zijn bolletjestrui te behouden, zijn ze op het hoofdkantoor van de ploeg in Etten-Leur gewoon aan het werk. Met één oog kijken ze naar de Tour en met het andere zijn ze volop aan het werk om de 30 man die op dit moment in Frankrijk zit van spullen te voorzien. Er is al een keer een sprinter op en neer geweest met extra bidonnen, omdat de voorraad in de vrachtwagen op was.
wat frames die gebroken waren, die zijn we terug aangevuld. Aanstaand weekend zullen er weer enkele spullen weggebracht worden, waaronder bijvoorbeeld de tijdritfiets van Leeuwen Westra, die nog wil trainen met oog op de tijdrit in Grenoble. Dus zo wordt er wel regelmatig op en neer gereden. Ook zijn er kleine dingetjes die met spoed opgestuurd moeten worden. Of die geregeld moeten worden. Bijvoorbeeld de bolletjesbroek van Johnny. Daar bleek een verkeerde zeem in te zitten, maar daarom heeft hij hem niet aan. Niet alleen op kantoor zijn ze hard aan het werk. Ook in de loods erachter zijn ze hun vrachtwagen alweer aan het inladen. Ja, nu is de tour volop bezig en nou bent u hier aan het werk. Wilt u niet kijken? Nou, ik kijk tussendoor wel hoor. De finish zie ik meestal wel. Maar heel de wedstrijd zie ik tegenwoordig niet meer. Daar heb ik de tijd niet meer voor eigenlijk. Dus maar de finish die probeer ik altijd wel te zien. Dat lukt ook wel hoor. En waar bent u nu mee bezig dan? Ik ben nu de wielen aan het inladen voor de Ronde van Polen. Deze vrachtwagen die gaat over anderhalf week naar de Ronde van Polen toe. En dan is de vrachtwagen uit de Tour nog niet terug. Dus dan moet deze in orde gemaakt worden zodat die weg kan. Dat moet op tijd gebeuren. Dus jullie zijn al bezig met de volgende rondes? Ja. We krijgen de Ronde van Polen, we krijgen de Ronde van Wallonië. Dan krijgen we volgende week donderdag een wedstrijd in België nog. Dus dat moet verder gaan, ja. De renners van de vakantieleiploeg rijden tientallen rondes per jaar. Maar de voorbereidingen voor de Tour de France zijn toch net even wat anders. Ja, de Ronde van Frankrijk is iets speciaals. Kijk, we zitten met een bolletjesfiets die er met spoed naartoe gebracht moest worden. Er moeten af en toe nog spullen bijgebracht worden, omdat het 3 weken duurt. En in die grote rondes, dan gaan ongeveer 3000 bidons erin. Dus er moet wel eens een wagen naartoe om wat aan te vullen. Dat is wel nodig, ja. Dat is wel nodig, ja. Nu het goed gaat met de ploeg, is de loods in Etten-Leur te klein geworden. Het team verhuist binnenkort naar een grotere ruimte in Sprundel. En ook daar zal dan weer wat hard worden gewerkt voor de volgende rondes. En volgen jullie de Tour? Nee. Nee, helemaal niet. We hebben de valpartij wel gezien overigens hoor. Die dan weer wel indruk of ja. Niet? Nou, ja. Nou, ik had wel gewoon meteen iets gedaan wel daartegen. Zeggen van ja, we gaan hun niet aanklagen voor die valpartij. Ja, ik dacht wel heel makkelijk, ja, inderdaad. Ja. En ik vind het ook wel heel knap dat hij met al die hechtingen toch weer op de fiets. Ja. Zoals hij het zelf zei, was een echte Zeeuw, dus hij ging ervoor. Kijk, bikkelhard. Ja. Tira Steel Breda gaat ook ergens voor, namelijk voor een nieuwbouwlocatie. Ja, klopt. Als het goed is, beginnen we 2012 met de bouw daarvan. Dat moet, want het asiel is dus te klein en we voldoen niet meer aan de wettelijke regels volgend jaar. Dus het moet in die zin ook. En het pand is bijna 40 jaar oud, is ontzettend versleten. Er gaan elk jaar 3000 dieren naar binnen en weer naar buiten. En dat is natuurlijk een aanslag op zo'n gebouw. Dus het moet. Ik hoor jou zeggen, als het goed is. Ja, nou, dat komt. We zijn heel ver. Het ontwerp is vrijwel helemaal klaar. En de gemeentes helpen ons heel goed. Maar we missen nog ongeveer 200.000 euro. Dus voor we dat hebben, kunnen we ook niet naar de aannemers gaan om te zeggen, beste aannemers, willen jullie een mooi dierenopvangcentrum bouwen? Op een totaalbedrag van? Ongeveer 3,7 miljoen. Dus je hebt al aardig wat geld binnen. We hebben een heleboel geld binnen. Ja. Ik pak hem mee, 3,5 miljoen zal het zo zijn. En we moeten dus het laatste beetje nog. En er wordt ontzettend hard aan getrokken door mensen die met sponsoring bezig zijn. Maar het is ook in de huidige markt waarschijnlijk toch lastig om dat bedrag helemaal rond te krijgen. Dus daar moeten we nog even voor knokken. Maar alle kleine beetjes helpen? Alle beetjes helpen, ja. En Nens, hoe kunnen mensen vanuit Nederland Stichting Ees een Warm Hart toedragen? Het kan op verschillende manieren. We zoeken natuurlijk, maar dat zoeken jullie ook, adoptiegezinnen. Ja. En we zeggen ook niet van je moet geen hond uit Nederland halen. We vinden sowieso dat als je een huisdier wil, dat je beter naar een asiel gaat. Ga in je eigen regio. Ja, en kan je daar niet slagen of vind je daar geen leuke hond, ga dan verder kijken. En kijk eens op de website van het Ees. Daar staan ook genoeg honden op. Virtuele adoptanten. Dus stel jij wil eigenlijk geen hond omdat je zoveel werkt, maar je wilt toch iets doen. Dan kan je bijvoorbeeld ook gewoon financieel een hond sponsoren. Dan krijg je een soort fosterparenthond. Mm-hmm. Maar we zijn ook op zoek naar materialen. Het Ees is onlangs getroffen door een enorme modderstroom in Spanje. Daar is ontzettend veel schade geleden. Het ziekenhuisje is kapot. We hebben benches nodig. De voedselvoorraad is gaan schimmelen in verband met die modderstroom. Dus ja, materiële sponsoring is ook heel erg welkom. Dieren hebben jullie hulp nodig. Ja. Ja. Eigenlijk is het zo. Eigenlijk, ja. Iedereen. Ja. Ja. Het is eigenlijk wel triest dat dat men zo met dieren omgaat. Ja. Laat dat een wijze les zijn. Dit was Brabant Vandaag van donderdag. Morgen alweer de allerlaatste aflevering van dit seizoen. Maar na de zomer zijn we er gewoon weer. Dankjewel voor het kijken.
Brabant Vandaag werd mede mogelijk gemaakt door Stek.